rare tijden voor architecten op dit moment, of niet? We blijven gewoon lekker bezig, maar het is een hele zorgelijke tijd en de toekomst is heel zorgelijk. Hoe probeert u de crisis te omzeilen? Door heel inventief te zijn, maar dat is een open deur intrappen natuurlijk. En gewoon verschrikkelijk hard er tegenaan gaan. Maar dat doet in principe iedereen. En het is een kwestie van, ik heb wel eens gezegd, want wij zitten het best redelijk in het werk, alhoewel we wel grote zorgen hebben. Het is zaaien en op een duur oogsten. En ook heel veel geluk hebben. En net op het juiste moment de juiste persoon tegenkomen. U maakte toen net ook buiten beeld tegen mij een opmerking over de zorginstellingen. Dat u een beetje zorg heeft over de zorginstellingen, hè? Ja. Kunt u het nog een keer even aan mij uitleggen? We hadden in het verleden heel veel woningbouw. Nou, je weet allemaal, particuliere bouwen we nauwelijks meer. Nee. Projectontwikkelaars die zijn ook grotendeels gestopt omdat de koopmarkt helemaal ingestort is. De afgelopen jaren ook ontzettend geschrokken van corporaties die de stekkers eruit trokken. Van Orasier, we krijgen geen geld meer en we gaan waarschijnlijk binnen een aantal jaren failliet. Want wij zitten in de periferie waar dus de huren echt met tientallen euro's per maand naar beneden zouden moeten gaan vanwege de dingen. Dus dan zie je alle vakgebieden als het ware afbrokkelen. Gelukkig hebben we een stukje utiliteitsbouw, hebben we nog een schooltje, hebben we nog een bedrijfsgebouw enzovoort. En we hadden altijd ook veel zorg. Ouderenzorg? Ouderenzorg, dus PG en verpleeghuiszorg. Alleen wat nu de laatste ontwikkeling is, en dat is een andere bezuiniging natuurlijk van het Rijk, is dat je oma of je vader of moeder komt niet meer zomaar in het verzorgingshuis terecht. Dan moet je echt zowat hartstikke dement zijn of half invalide. Dan hoor je als kinderen of als mantelzorgers voor te gaan zorgen. Dus dat betekent dat die verzorgingshuizen, verwacht ik dan, op termijn leeg komen staan. En dat betekent ook dat die bouw daar ook helemaal niks meer te zoeken heeft. Misschien nog wat te verbouwen. Maar dus al met al, als je het optelt, dan zeg ik van nou, we moeten het gewoon uitzien te zingen. Maar ik zie het nog niet echt opgroeien. Ik zou het graag willen. En wat ik ook uit uw antwoord begrijp, is dat we eigenlijk ook heel goed moeten gaan nadenken, waarschijnlijk over herbestemming van gebouwen die op dit moment voor de zorg gebruikt worden, omdat die op de termijn leeg komen te staan. Ja, dat zeggen ze. Dat is je komt er niet zomaar in, maar ik vermoed, we hebben toch een vergrijzende samenleving. Er zal op een of andere manier toch wel een invulling voor komen. Maar of dat nou werk betekent voor architecten, maar wel voor de toeleveranciers. Er zal aan verrommeld worden en van verbouwd en noem maar op. Alleen niet vandaag of morgen? Nee, dat verwacht ik niet. Nee. Misschien over een jaar. Want de tijd zal het leren wanneer al die regelingen uiteindelijk allemaal bij de bevolking terechtkomen. Nou, we blijven gewoon vooruit kijken. Daarom ook echt gewoon vooral moed houden, hè? En keihard er tegenaan. Doen we. Bedankt.